Het ministerie van VWRP heeft in 2016 ongeveer 39 miljoen gulden geïnvesteerd in de wegeninfrastructuur. Van dit bedrag had ongeveer 31 miljoen gulden betrekking op projecten die in het openbaar zijn aanbesteed. Projecten die in het openbaar worden aanbesteed dienen te voldoen aan de criteria die in de wet en regelgeving zijn voorgeschreven. Het onderzoek van de Algemene Rekenkamer wijst uit dat bij de aanbesteding van deze projecten aan 7 van 32 voorgeschreven criteria geen enkel project heeft voldaan. Deze 7 criteria zijn belangrijk en het niet voldoen hieraan kan een risico met zich meebrengen. Wilt u weten aan welke criteria het ministerie niet heeft voldaan en welke risico's hieraan verbonden zijn? Lees het in het rapport van de Rekenkamer.